Wij zijn hier in het buurthuis wel gelegen, in de Vlietzone. We zijn zelf begonnen met kartantafels bouwen en dat wilden we graag met andere mensen delen. En toen hadden we besloten om het in een buurthuis te spelen waar we nu te zijn. Maar ja, er was niet echt een animo voor. Dus ja, op een dag toen dacht ik van nee, weet je wat, ik heb een oude plank in de schuur staan, die verven we groen, maken we onze eigen tafeltennistafel. Ja, en dat bleek toch een succes te zijn. Nou, toen hebben we dus een spellenavond opgericht. Toen hadden we eerst één tafeltennistafel, ja, toen kwam er een tweede en een pooltafel en een airhockeytafel. Ja, en zo is eigenlijk de spellenavond ontstaan. Dit is helemaal vrijwillig, ja. Omdat we zelf natuurlijk een passie hebben voor spulletjes doen. En ja, dus missie is om de mensen hier een soort plezierig te brengen. Dit buurthuis is zo belangrijk, omdat de mensen elkaar kunnen ontmoeten. En mensen komen dan uit de huiskamers, komen ze in het buurthuis en de wijkbewoners ontmoeten elkaar. Het is een plaats van ontmoeting. En dat is toch belangrijk, hè? In deze individualistische maatschappij waar mensen vaak op zichzelf zijn. Zijn jullie hier vaak? Elke week. Wij vinden het poelen altijd heel leuk en soms doen we ook wel eens dachten en spelletjes. Dit niet liever achter de PlayStation of zo? Nou, vandaag ben ik bij mijn vader en mijn broertje wil het dan altijd, dus daar ga ik niet naartoe om niet te spelen. Dit is leuker als met de computer? Ja, soms. Soms, als je wint. Ja. Niks moet, alles mag. Het is hier alles jong en oud en wat er tussenin zit. Dat gezellige wat wij vroeger thuis hadden. We deden vroeger spelletjes thuis en nou, dat wordt hier nou in een buurthuis gewoon en het is gezellig. Deze bank ook, dit is toch heerlijk, een huiskamerbank. Maar je stelt een heel proto met spulletjes, ja. Waarom? Wat is dat? Ja, ik weet het. Dat is een verslaving. Ja. Ja, wat is dat? Dat is denk ik een vol. Ja, vroeger altijd nog spulletjes dan. En op een leuke manier een tier erop brengen. En zoals jullie zien heb ik hier een bodywarmer aan van het merk Mind-Up. Mind-Up staat voor om mensen met psychosociale en psychiatrische problematiek om hun in de kracht te zetten. En Mind-Up die biedt die mensen ondersteuning, ambulante ondersteuning en dagbesteding. En buurthuizen die zijn ook geschikt voor degene om plezier te vinden. Dat je gedachten even op nul kan zetten en dat je even tussen vier muren wegkomt. Nou, ik heb een talent. Dat is een vorm van autisme. En ik leg de nadruk niet op mijn tekortkomingen, maar op wat ik wel kan, mijn sterke kanten. En doordat ik mijn sterke kanten belicht, kan ik mijn dromen realiseren. En wat is je droom? Om een groter sociaal netwerk te krijgen. Uw taak is eigenlijk de bar draaien, de meeste van consumptieefficiënt. En dat het risico natuurlijk altijd wat druk is, kom je zelf wat minder om speeltjes staan, natuurlijk. Dus dan is er altijd wel weer een collega die hier ik jongens is, nou, dan doe je het maar snel en dan neemt hij in de oren even een oor. Zodat we wel even tot de strekking komen met speeltjes dan. Maar ik roep iedereen op om naar het buurthuis wel gelegen te komen om plezier op te zoeken. En een praatje te maken met Karel. En een praatje te maken met Karel. En te gaan dachten met Karel.